Aan de onderkant van de afzuigkap zitten twee lipjes. Die trek je naar achter toe. Dan valt het luikje naar beneden toe. Hier zie je de vetfilter zitten. De vetfilter die haal je los door deze stangetjes er gewoon naar voren uit te halen. Je spoelt de filter af onder de kraan door wat afwasmiddel op te smeren en schoon te maken. In de afzuigkap zit een koolstoffilter. Dat is dit zwart element. Dat kunt u loshalen door hier het palletje naar achter te trekken, een kwartslag te draaien en voilà, hij is los. De koolstoffilter plaats je als volgt terug. Je draait hem erop. Je voelt dat hij vast komt te zitten. Hij blijft dan hangen. Hier zit een palletje. Je zet die naar voren en hij zit vast. Heb je de filter schoongemaakt, leg je hem hier weer op. Je pakt de ijzeren draadjes. Die vallen precies onder de rand. En hij klikt vast. En hetzelfde geldt ook voor deze. Onder de rand. Klikt hem vast. Klaar. Hier zitten weer nokjes. Die trek je weer naar voren. En het kapje blijft hangen.